kan je altijd op Rick rekenen. En ook op jullie. Ja, ik moet nu iemand gaan aankondigen. En dat is altijd heel lastig. Want eigenlijk mag je geen favorietjes hebben. En ik misschien heb ik die stiekem toch wel. En misschien ga ik nu iemand aankondigen die niet alleen een ontzettend lief, fijn en warm mens is, maar ook een hele goede dichteres. Dus ik wil graag een heel lief, fijn en warm applaus voor Marjan de Ridder. Irene, dat mag je niet doen voor ik optreed, want ja, dan ben ik met stomheid geslagen en dan spreek ik niet meer juist. Ik heb een nieuwtje bij en jullie zijn de eerste getuigen. Het heet Bijt lief konijntje bijt. En het past al een beetje, aangezien dat juist Rick het ook over konijnen had. En ook omdat ik een huisdier ben en dat past dan, ja. Bijt, lief konijntje, bijt. De kattenpoot. Vlug, fluf, pluis, stuif, aai, wrijf en blaas terug. Je bent zo zacht, zacht. Zonder moeite. Je ogen spinnen netjes, webben weefsel waar het boekert. Dit is zo mals. In het hoekje van je oksel, je nek, je oorlel, hou je ook zo van je oorlel. Je glimlach is bestemming, lief konijntje, vachtig, wrijf, wrijf. Lusjes in je rug, tapijtje, jij lief. Zo lief, dons, bont, kussen, lig je daar, dekentje, dekentje. Met de vleug mee, wrijf, wrijf, slaap nog. Houd je ogen half open, half dicht, korstjes, zonder rondjes, lang haar, beetkraag, wolfhaar. Hier ben je zo vlokkig, je bent plukbaar, plukklaar. Snor en neus en aan de oren pluis en tussen tenen pluis, lief konijntje. Eet maar, eet maar. Korrels, drink, sabbel, lik het bolletje, tik, tik. Je bent zo buigzaam, wrijf, wrijf. Wrijf, wrijf, savanne staart, hoograzige buikdans, wrijf, wrijf. Nijp je dicht bij me, lief konijntje, lief. Lief kittenkatje, lief, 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 lik je schatje. Duw je op je ruggengraat, duw en nijp tot je piepen gaat. Bijt, lief konijntje, het wordt laat. Je bent kooibaar, aaibaar, koopwaar. Dat haar zomaar de mijne. Wrijf, wrijf, bijt maar. Zo weet je hoe mijn bloed smaakt. Lief konijntje, bijt. En het vliegt eerst naar het strottenhoofd. Maakt het gillen onklaar. Schiet op met de ruggengraat. Onder de ribben is de mens plooibaar. Lief konijntje, bijt. Lichte volle holtes. Darmen rollen uit tot de tijd het bloed doet stollen. Het was ooit zo wollig. Een kattenpoot, stijf, stijf. Lik, dons en paardenbloempluis. Ogen glazig achter tralies. Wanneer de kooi gesloten blijft. En het wel wil, maar niet aan je kan. Bijt, lief konijntje, bijt. Ik heb er een geschreven over een stukje Antwerpen dat niemand kent. Het heet Borgerhout. Hoe kan het dat ambulances hier later aankomen? Dat het verleden zich hier draagt in rasse schreden. Dat gezichten heel de wereld tonen. Maar het straatbeeld de beeldbuis niet haalt. De weg hier weg is, maar de toekomst een blauwdruk verwacht van nieuwe wegen. Om meer waarde aan de stad en aan de huizen te geven. Het te veel aan wol van de zwarte schapen te scheren. Wat rest ons nog? Wij zijn de randgemeente van het groot heiligdom. Zoveel jaar niet naar ons omgekeken tot er hier plots rijkdom door plaatsgebrek. En zij nek aan nek bijzetgebouwen en bijzetvertrouwen in ruwbouw hebben gezet. Nu de galerijen van Rinus van de Velde.
En vroeger, Brahim die aan Mohammed vertelde dat de eerste echte snack een stek had op een plek waar ooit een grootvader officieel Belg werd. Dat niemand in de huid kruipt van hardwerkende verledens. Het steeds minder krijgen en te veel moeten geven. We de rafels in de ramen hier niet aanduiden, maar nochtans is een stad geen stad zonder stadsduiven. We zijn bang om alleen over straat, om te voet van onze buurman naar huis terug te gaan, omdat iemand zware kettingen draagt en je zo graag naar jouw beloofde paradijs wil slaan. Wat rest ons nog te bidden? In stilte te zitten of keihard op boksballen te slaan. In de goal op het pleintje te staan, want oh, als we talentvol genoeg zijn, dan zullen ze ons vinden. Om daarna, zoals altijd, al het geld uit onze zakken te slaan. Wat rest ons nog? Voor koffie en hipsters en die in ene zatlap op post. Voor biologische fietsbakken. Voor vergeten witte lentes, omdat ze plots talrijke bloesems dragen. Er meer stemmen zwijgen dan om hulp durven vragen. Voor verplaatsingen in roedel. Voor een nieuw begin. Voor de grootste gezinnen, de jongen en iets daartussenin. Voor een andere oplossing dan gentrificatie. Voor een andere oplossing dan gentrificatie. Voor een oplossing zonder naam. Wat rest ons nog? Te bidden. Voor de dramashit van Blauw-Wit die met half open raam in de Florastraat zit te staren naar ons met half open raam omdat er meer Zuid dan Westers op ons gezicht zit. Omdat een kind hier nooit een kind is. Omdat het er altijd middenin zit. Toen ik de eerste keer naar de poëziebus kwam, dan was ik eigenlijk nog zo'n jonge dichter en zo'n jonkie dat ik bijna nog geen podiumervaring had. En ik weet dat dankzij de poëziebus ik vorig jaar een aantal mijlpalen heb gelopen in mijn persoonlijke carrière of doelenloop of zo, of dromenloop. En ik vergeet dat niet. Irene Siekman. En als ik dan aan sterke vrouwen denk, dan schrijf ik teksten zoals deze. You have to think pink. Je moet rozen dragen en ook kinderen en daarom krijg je op je 3 een kinderwagen. Of je moeder wil worden, zullen ze je heel je leven vragen in fases. Eerst door je een pil toe te dienen dagelijks en daarna door al je eieren te tellen tot de laatste. You have to think pink and beauty will be your biggest asset. Dus probeer wat meer te lachen. Oh, jij bent zo schoon als je lacht. Zelfs wanneer je last hebt van mannen met vreemde gedachten en losse handen, moet je gewoon lachen en wachten. Lachen en wachten. You have to think pink and beauty will be your biggest asset. If you're bossy, you're bitchy. If you're tough, oh, you're probably a lesbian. Je mag niet meespelen. Dit spel is niet voor meisjes. We houden je zoet met zoet, dus duw je snoet nog eens in een ijsje. Het is keigoed bedoeld wanneer ze zeggen dat we vrouwen met ballen zijn. Maar ik zie daar beneden niks hangen, dus moeten ze hier ergens gevallen zijn. You have to think pink and beauty will be your biggest asset. If you're bossy, you're bitchy. If you're tough, you're probably a lesbian. And oh yes, you will never be president. Zoek jezelf liever een sterke vent, want achter elke succesvolle man staat een sterke vrouw die zo graag een job als persoonlijk assistent wou.
You have to think pink. Je moet roze denken. You will talk too much. Be way too emotional. Spend way too much time in the bathroom. Have way too many shoes. And oh yes, girl, if you're old, you lose. Don't be picky, girl, choose. Also, yes means no, and no means yes. And if you work, you will earn less. En daarom werkt een sportvrouw een dubbele shift. Ze vertrekt met haar veel te grote droom vanuit de kelder in een veel te kleine lift. Voor ons meisjes zijn sommige deuren nu eenmaal nog steeds dicht. En daarom dat niet roze, maar militair groen de kleur is die mij ligt. Mensen, roze, dat is oké. Maar roze is een keuze. Geen aangeboren plicht. Dank je wel. Marianne de Ridder.